Een gesprek bij de receptie tijdens het inchecken. Goedendag. Welkom in Hotel Zonnewijk. Hoe kan ik u helpen? Ik heb een kamer gereserveerd. Mooi. Op welke naam is de reservering? Op naam van Marcus de Vries. Een ogenblik alstublieft. Ik kijk even in het systeem. Ja hoor, geen probleem. Dank voor uw geduld. Ja, ik heb uw boeking gevonden. Mooi, dat is fijn. U heeft een eenpersoonskamer met ontbijt geboekt, klopt dat? Ja, klopt. Blijft u 1 of meerdere nachten bij ons? Ik blijf 3 nachten. Prima. Reist u alleen of met iemand? Ik reis alleen. Helder. Was u al eerder gast in ons hotel? Nee, dit is mijn eerste keer hier. Dan geef ik u kort de belangrijkste informatie. Ja, dat zou erg helpen. Dank u. Mag ik eerst uw ID of paspoort zien? Ja, natuurlijk. Alsjeblieft. Dank u wel. Een moment alstublieft. Geen probleem, ik wacht graag. Alles is in orde. Wilt u contant of met PIN betalen? Met PIN, graag. Prima. Steek uw kaart hierin. Een moment. Zo, klaar. Perfect. Onderteken hier onderaan. Alstublieft. In orde gedaan. Dank u. Heeft u bagage die u mee naar boven neemt? Ja, ik heb een koffer en een rugzak. Geen probleem. De lift is rechts naast de receptie. Dank voor de informatie. Uw kamer is op de 3e verdieping, kamer 312. Oké, 3e verdieping, kamer 312. Precies. Hier is uw kamerpas. Dank u wel. Het ontbijt is op de begane grond in de ontbijtruimte. Vanaf hoe laat is het ontbijt? Het ontbijt begint om 7 uur en duurt tot 10 uur. Perfect, dat past goed. Als u wilt, kunt u eerder een koffie krijgen. Goed om te weten, dank u. Heeft u nog vragen over het hotel of uw verblijf? Is er wifi in het hotel? Ja, zeker. De wifi is gratis. En wat is het wachtwoord? Het wachtwoord staat op het hoesje van de kamerpas. Super, dank u. Als u iets nodig heeft, kunt u ons altijd bij de receptie bereiken. Bedankt voor uw hulp. Graag gedaan. Ik wens u een fijn verblijf. Dank u, dat komt vast goed. Welkom bij ons en nog een fijne dag. Dank u, hetzelfde. Een gesprek bij het ontbijt in het hotel. Goedemorgen, is hier nog een plek vrij? Goedemorgen. Ja, ga hier gerust zitten. Dank u wel. Graag gedaan. Bent u ook net aangekomen? Ja, ik ben een paar minuten geleden beneden gekomen. Ik ook. Ik was nog kort op mijn kamer. Weet u hoe lang het ontbijt nog duurt? Ja, het ontbijt eindigt om 10 uur. Mooi, dan heb ik nog genoeg tijd. Ja, lekker ontspannen. Heeft u al iets gegeten? Ja, ik at al wat brood en fruit. Klinkt goed. Ik heb echt honger. Wilt u koffie of thee? Graag koffie, zwart. Prima. Zal ik een hele kan halen? Ja, dat zou heel aardig zijn, dank u. Geen probleem, ik haal er meteen een. Hartelijk dank. Houdt u van zoet of hartig ontbijt? Ik eet 's morgens liever hartig. Dan raad ik het roerij en de kaas aan. Is het roerij vers gemaakt? Ja, het wordt regelmatig vers bereid. Heel goed. Zijn er ook brood en broodjes? Ja, daarachter links bij het buffet. Ah, ik zie het. Is er ook volkorenbrood? Ja, direct naast het witte brood. Perfect. Is er ook wat fruit? Ja, er zijn appels, bananen en ook yoghurt. Neemt u ook muesli? Ja, meestal met yoghurt en wat honing. Dat klinkt lekker. Wilt u misschien ook wat jam? Misschien later, dank u. Heeft u iets zonder lactose of zonder gluten nodig? Nee, bij mij is alles in orde. Wilt u nog sap drinken? Ja, graag sinaasappelsap alstublieft.
Het sap staat naast het koffieapparaat. Dank voor de tip. Was uw kamer rustig in de nacht? Ja, heel rustig. Ik sliep goed. Dat hoor ik graag. En die van u? Ook goed, het bed was erg comfortabel. Dan beginnen we allebei goed aan de dag. Ja, zeker. Dank voor de tips over het ontbijt. Graag gedaan. Eet smakelijk. Dank u, voor u ook. Een gesprek bij de receptie over de kamer. Goedenavond, ik heb een vraag over mijn kamer. Goedenavond, natuurlijk. Wat wilt u weten? Ik heb net ingecheckt en wilde kort iets vragen. Natuurlijk. Om welke kamer gaat het? Om de kamer op de 3e verdieping. Ja, wat is precies uw vraag? Is de kamer rustig gelegen? Ja, hij ligt aan de binnenplaats. Daar is het rustig. Dat klinkt goed, dank u. Bent u tevreden met de grootte van de kamer? Ja, hij is groot genoeg voor mij. Heeft u een eenpersoons- of tweepersoonskamer? Ik heb een eenpersoonskamer geboekt. Precies, met een groot bed? Is er in de kamer ook een bureau? Ja, direct bij het raam. Perfect, ik moet wat werken. Heeft u daarvoor extra licht nodig? Nee, de lamp is genoeg. Heeft u de badkamer al gezien? Ja, hij is schoon en modern. Dat hoor ik graag. Zijn er schone handdoeken in de kamer? Ja, 2 grote en 1 kleine. Super. Werkt de verwarming voor u? Ja, maar kan ik die zelf instellen? Ja, de thermostaat zit aan de muur. Goed om te weten. Heeft u vragen over de tv of wifi? Ja, wat is het wifi-wachtwoord? Het staat op de kamersleutel. Ah, ik zie het nu. Wilt u een ander kussen? Nee, dat hoeft niet. Ik wens u een prettig verblijf. Dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Meld u zich altijd. Een gesprek bij de receptie over een probleem. Goedenavond, pardon. Ik heb nog een vraag over mijn kamer. Goedenavond, natuurlijk graag. Wat wilt u weten? Ik heb net ingecheckt en ben nu even op de kamer geweest. Prima. Om welke kamer gaat het precies? Om mijn kamer op de 3e verdieping. Ja, ik zie hem hier. Wat is uw vraag? Ik wil graag weten of de kamer rustig ligt. Ja, uw kamer kijkt uit op de binnenplaats van het hotel? Betekent dat er geen straatlawaai is? Precies. Daar rijden geen auto's. Het is meestal erg rustig. Dat klinkt erg goed, dank u. Heeft u het raam al geopend of gesloten? Ja, ik heb het kort geopend. En was het rustig voor u? Ja, ik hoorde niets. Mooi. Bent u verder tevreden met de kamer? Ja, tot nu toe wel. Is de grootte van de kamer in orde voor u? Ja, hij is groot genoeg voor mij alleen. U heeft een eenpersoonskamer geboekt, klopt dat? Ja, precies. De kamer heeft een groot bed, zodat u lekker kunt slapen. Ja, het bed ziet er heel fijn uit. Is er een bureau in de kamer? Ja, dat heb ik gezien. Hij staat direct bij het raam. Perfect. Ik moet vanavond nog wat werken. Wilt u daarvoor extra licht of een andere lamp? Nee, de lamp op het bureau is genoeg. Heel goed. Heeft u de badkamer al bekeken? Ja, ik ben kort in de badkamer geweest. Is alles schoon en in orde? Ja, alles is schoon en modern. Dat hoor ik graag. Zijn er in de kamer schone handdoeken? Ja, in de badkamer liggen 2 grote en 1 kleine handdoek. Heel goed, bedankt. Werkt de verwarming bij u? Ja, hij doet het. Wilt u de temperatuur zelf instellen? Ja, als dat kan. Natuurlijk. De thermostaat hangt aan de muur naast de deur. Ah, nu weet ik waar hij is. Heeft u de tv al aangezet? Nee, nog niet. En de wifi, heeft u die al gebruikt?
Nog niet. Wat is het wifi-wachtwoord? Het wachtwoord staat op het mapje van uw kamersleutel. Ah, ik zie het nu, dank u. Wilt u een ander kussen of een extra deken? Nee, dat heb ik niet nodig. Prima. Als er later iets is, kunt u ons altijd bellen. Dank u voor uw hulp en de uitleg. Graag gedaan. Ik wens u een prettig verblijf. Dank u, een fijne avond nog. U ook. Wel te rusten. Een gesprek bij het zwembad. Pardon, is het zwembad nu open? Ja, het zwembad is open. Tot hoe laat kun je vandaag zwemmen? Het zwembad is vandaag open tot 8 uur. Heel goed. Weet je of het water verwarmd is? Ja, het water is verwarmd en lekker warm. Dus niet koud? Nee, helemaal niet koud. Perfect. Zijn hier ook handdoeken voor het zwembad? Ja, die haal je bij de zwembadbalie. Moet je daarvoor betalen of borg geven? Nee, de handdoeken zijn inbegrepen. Super, dat is handig. Ja, je hoeft niets extra mee te nemen. Zijn er nu nog vrije lichtbedden? Ja, achterin in de schaduw zijn nog een paar. In de schaduw is goed, de zon is best sterk. Ja, vooral rond de middag. Is het hier altijd zo rustig? Meestal is het 's ochtends erg rustig. En in de middag? In de middag komen vaak meer gasten. Dan wordt het waarschijnlijk drukker. Ja, iets voller, maar niet te lawaaiig. Mag je eigen drinken meenemen naar het zwembad? Ja, dat is toegestaan. Ook waterflessen? Ja, maar liever geen glazen flessen. Prima, dat begrijp ik. Plastic flessen zijn geen probleem. Is er hier ook een poolbar? Ja, vlak naast het bad. Ah, ik zie hem. Daar kun je drankjes en kleine snacks bestellen. Wat kun je daar precies krijgen? Water, sap, koffie, cocktails en kleine snacks. Bijvoorbeeld? Broodjes, salades of ijs. Dat klinkt erg goed. Ja, ik haal later nog iets te drinken. Ben je vandaag al zwemmen geweest? Ja, net heb ik een paar baantjes gezwommen. Is het zwembad groot? Ja, je kunt er goed zwemmen. Is het overal even diep? Nee, aan de rand is het ondiep. En in het midden? In het midden is het wat dieper. Is er ook een deel voor kinderen? Ja, links is een klein kinderbad. Dat is fijn voor families. Ja, veel gasten komen met kinderen. Moet je hier eigenlijk een bedmuts dragen? Nee, dat is hier niet nodig. Heel goed, dan kan ik direct het water in. Precies. Hoe is de temperatuur buiten vandaag? Het is warm, maar er staat een zacht briesje. Dus niet te heet. Precies, heel aangenaam. Perfect om te ontspannen. Ja, ik lig hier graag en lees een boek. Klinkt ontspannen. Blijf je lang bij het zwembad? Waarschijnlijk een uur of 2. Ik blijf nog ongeveer een uur. En daarna? Dan ga ik douchen en terug naar de kamer. Kom je later nog terug? Misschien in de avond, als het rustiger is. Dan zien we elkaar misschien weer. Ja, graag. Ik wens je veel plezier. Dank je, jij ook. Veel plezier in het water. Een gesprek in de sauna. Sorry, mag ik iets vragen? Is de sauna nu vrij? Ja, natuurlijk. Er is nu weinig drukte. Betekent dat er weinig mensen binnen zijn? Precies, het is nu erg rustig. Heel goed. Welke sauna is dit eigenlijk? Dit is de Finse sauna. Ah, oké. Hoe warm is het daar ongeveer? Ongeveer 90 graden. 90 graden, dat is best heet. Ja, dat klopt. De Finse sauna is vrij heet.
Dan moet je daar waarschijnlijk niet te lang blijven. Precies. Luister naar je eigen lichaam. Hoe lang raadt u beginners aan? 10 tot 15 minuten is genoeg. Dus liever korter dan te lang? Ja, precies. Ga liever eerder naar buiten. Moet je in de sauna een handdoek gebruiken? Ja, leg altijd een grote handdoek neer. Ook onder de voeten? Ja, het beste onder het hele lichaam. Dank voor de tip. Graag gedaan. Ben je al vaker in de sauna geweest? Nee, eerlijk gezegd, niet vaak. Dan is het goed om rustig te beginnen. Ja, dat ga ik doen. Heb je voor de sauna al gedoucht? Nog niet. Moet ik dat eerst doen? Ja, douchen voor de sauna is heel belangrijk. Oké, dan doe ik dat eerst. En na de sauna ook weer. Direct daarna. Ja, eerst afkoelen en dan douchen. Is er een koude douche voor? Ja, hier direct naast de sauna. En als ik het koud krijg? Dan kun je je in een handdoek wikkelen. Is er hier ook een rustruimte? Ja, hiernaast is een rustzone. Met lichtstoelen? Ja, met comfortabele lichtstoelen om te ontspannen. Kun je daar ook iets drinken? Ja, dat is zelfs erg belangrijk. Dus water drinken? Precies. Veel water of thee. Is er vandaag ook een opgieting? Ja, vanavond om 7 uur. Moet je je daarvoor aanmelden? Nee, je moet alleen op tijd zijn. Is de opgieting erg heet? Ja, iets heter dan normaal. Dan kijk ik eerst hoe ik me voel. Dat is een goed idee. Mag je in de sauna praten? Zacht praten is oké. Maar liever stil blijven. Ja, veel gasten willen ontspannen. Begrijp ik. Als je duizelig of onwel wordt, ga dan meteen uit. Ja, dank voor de tip. Ga dan even zitten en drink iets. Goed om te weten. Heb je verder nog vragen over de sauna? Nee, ik voel me nu goed voorbereid. Dat is fijn. Dan ga ik nu eerst douchen. Heel goed. Ik wens je een ontspannen tijd. Dank je, ik ga ervan genieten. Graag. Veel ontspanning.